Hey, cursist. Wat is het verschil tussen kennen en weten en kunnen? Kijk naar de foto. Wanneer gebruik jij kennen? Wanneer kunnen? Wanneer weten? Pauzeer de video. Probeer het zelf. Goed. Ik toon de correctie. Hij zegt: Ken jij deze film al? Zij antwoordt: Nee, maar ik weet dat hij romantisch is. Hij antwoordt: Ja, dat kun je wel zien. Wat is het verschil tussen kennen, kunnen, weten? Deze video geeft alleen de basis. De inhoud is een beetje anders, de betekenis, de content, de meaning. Kennen is bekend zijn met, to be familiar with something. Weten is in je hoofd intellectueel, cognitief. Jij hebt iets gestudeerd, dan weet jij dat. Ja? En kunnen is de mogelijkheid hebben. Jij kan iets doen. Er is potentie, het kan, ability, zo. Maar ook de grammatica is een beetje anders. Ik toon alleen de basis in deze video. Normaal is kennen met een object, een direct object. Het is een transitief verbum. Transitive verb with a direct object. Bijvoorbeeld, ik ken deze film. Of ik ken jou. Dat is met één object. Weten is normaal, meestal, niet met één direct object, maar met een hele zin, a whole clause. Of met een prepositieobject. Let op, soms kan jij de hele zin samenbrengen tot één object. En dat is complex. Bijvoorbeeld, ik weet dat. Dat is direct object, maar het is eigenlijk een hele zin. Ik weet dat deze film romantisch is. Of hij weet van welke films jij houdt. En kunnen? Kunnen is normaal met een extra verbum. Bijvoorbeeld, ik kan de film niet zien. Of dat kun jij toch niet maken. Like you can't do that. Daar is normaal een verbum 2. Proberen wij het nog eens? Kijk naar deze foto. En maak een keuze. Denk ook aan de conjugatie van het verbum. Ik toon de correctie. Persoon A denkt: haar ken ik nog niet. Persoon B denkt: ik weet hoe jij moet vergaderen. Van mij kunnen ze nog iets leren. Dat is alles. Als jij veel Nederlands studeert, dan weet jij veel over Nederlands, dan ken jij direct object Nederlands. Veel succes!